Ze maken lange dagen, de kunstenaar en de grafisch ontwerper. Sinds dinsdag zijn ze bezig achter de tweede flat aan de Kottenstraat. Hallo, of wat erop lijkt, in 6 verschillende talen. De teksten staan er nu op. Er staat hallo, merhaba, salam. En er komt er nog in een paar andere talen. Komt in hetzelfde lettertype komt er nog Zdravo te staan. Dat is Bosnisch. Hierboven woont een Bosnisch jongetje. Die komt steeds kijken. En als we bijvoorbeeld water nodig hebben, dan pakt hij dat voor ons. Dus die helpt ons steeds, ja. En dan komt het ook nog in het Antilliaans op het laatst. Komt daarbij. Dat betekent, hoe gaat het? Bij iedere taal komt de nationale bloem. Nederland en Turkije hebben beide de tulp. Deze is van Bosnië, de lelie. En verder hebben we nog de orchidee van Indonesië, omdat er vrij veel Indonesische mensen in deze wijk zijn komen wonen. Het is een opfleurproject van Verhuurde Woonbron. Het is een ontmoetingsplek en er wonen heel veel nationaliteiten hier. Dus vandaar dat wij dachten, als iedereen de begroeting in zijn eigen taal heeft staan, kun je er wat van leren, heb je een vorm van gesprekstof. En het is de bedoeling dat je hier welkom voelt en dat het vrolijk is. Hanse kent veel kinderen uit de buurt. Ze doet projecten op scholen en heeft een atelier aan de andere kant van de wijk. In de kansenflat voor startende ondernemers. Vooral 's avonds houden de bewoners de verrichtingen goed in de gaten. Hier houden ze niet van flauwekul. Maar dit vinden ze mooi. Nou, ik vind het erg prachtig. Ik vind het heel mooi. Het is heel gezellig geworden. Ja, we hebben vrij veel fans. Mensen komen elke dag volgen hoe ver we zijn en hoe het vordert. En ik ben blij dat ze het allemaal heel erg leuk vinden en dat het in de smaak valt. En elke dag worden het er meer, dus dat is wel grappig. Netjes, ja. Het is opgeknapt. Ja, ik vind het heel mooi. Overmorgen is ze klaar. Dan gaat er een coating overheen om het te beschermen tegen graffiti. De grafische ondernemer en de kunstenaar hebben elkaar gevonden. Beroepsmatig dan, ze willen wel meer plekken opfleuren. Ja, het moeten ze eigenlijk bij veel meer flats doen. Hè. Maakt zo gezellig.